แล้วนะคะแต่ก็ยังเจอฝนอยู่ดีแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็วันนี้ได้มาอัปเดตคลิปนะคะเมื่อ2ปีที่แล้วดิฉันมาที่นี่แล้วก็นี่คือดอกไม้นะคะคือดอกทิวลิปชื่อว่าคิงภูมิพลของเรานะคะซึ่งคุณคลาสคุยเด็กแล้วก็ครอบครัวของเขาแล้วคุณอีเรนเนี่ยก็ลูกชายแต่ทุกคนก็มีใจรักเมืองไทยนะคะแล้วก็ได้ขอพระราชทานนามนี้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะคะแล้ววันนี้ได้มาอัปเดตแล้วก็ท่านผู้ชมจะเห็นว่าปีนี้มีมากกว่าปีที่แล้วนะคะอากาศไม่ค่อยดีนะคะแต่ไม่เป็นไรชมสีสวยๆไปนะคะแล้วเดี๋ยวดิฉันจะขอสัมภาษณ์ด้วยพิเศษก็คือว่าตามเรื่องในคลิปที่แล้วบอกว่าลูกชายของเขาคนหนึ่งคือคนดูเกิดได้แต่งงานกับผู้หญิงไทยนะคะมีลูกสาวคนหนึ่งน่ารักมากเลยชื่อว่าเอ็มมาแล้วเขาได้มาเที่ยวเนเธอร์แลนด์ตอนนี้ด้วยในระยะเวลา3อาทิตย์แล้วเดี๋ยวเราจะฟังกันนะคะว่า เกี่ยวกับเรื่องฟิลิปนั้นคุณวันวิสาภรรยาของคุณดูเกิดจะเล่าอะไรให้เราฟังบ้างนะคะNee, er staan er meer, maar ik heb deze mee voor mijn werk. สวัสดีค่ะตอนนี้มานั่งอยู่ที่ใกล้ๆกับดอกไม้ที่สวยนะคะจะว่าสวยที่สุดในโลกเลยก็ได้แล้วก็ชื่อก็คือคิงภูมิพลนะคะเมื่อตะกี้ดิฉันได้ออกไปข้างนอกไปถ่ายรูปมานะคะแต่ว่าอากาศไม่ค่อยดีแต่ว่าเชื่อว่าจะได้รูปสวยๆ2ปีที่แล้วนะคะได้มาที่บ้านนี้แล้ววันนี้ได้มาอีกก็รู้สึกว่าดีใจพิเศษมากเลยวันนี้เปิดกล้องสุวรรณภูมิโชว์คลิปนี้นะคะเต็มจอเลยนะคะนี่คือคุณดูเกอร์ค่ะดูเกอร์เออค่ะแล้วคนนี้คือเอ็มม่าค่ะค่ะแล้วก็น้องผู้หญิงเอค่ะน้องเอหรือวันวิสาก็คือภรรยาของคุณดูเกอร์ครับค่ะแล้วมีลูกสาวด้วยกันเนาะตอนนี้3ขวบนะคะเป็นมาอย่างไรนะคะก็ต้องเกี่ยวข้องกับดอกทิวลิปคิงภูมิพลแน่นอนเลยนะเริ่มต้นด้วยที่ว่าซึ่งดิฉันได้ทราบก็คือว่าในการที่ว่าขอพระราชทานชื่อนี้นะคะด้วยความประทับใจที่ครอบครัวนี้มีแต่คนไทยเราแต่จะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวลองถามคุณดูเกอร์ว่าชื่อคิงภูมิพลเป็นมายังไง Who is gekomen de naam King ภูมิพลdat komt uit het jaar 2006dat we op de Royal Flora in Chiang Mai liepen en daar zagen hoe de Thaise mensen eigenlijk heel erg in waren met de tulpen. Ja. En toen we dat jaar erop eigenlijk op huwelijksreis in Nederland waren bij mijn ouders en we een mooie tulp zagen, een nieuwe tulp, een gele, en we ook dachten hoeveel mensen er eigenlijk geel dragen, t-shirts in Thailand, dachten we, zou het misschien kunnen om dan de koning te vragen van Thailand of we zijn naam mogen koppelen aan de tulp. Dat was eigenlijk de eerste gedachte. En we hadden ook een andere tulp, een tulp Thailand, met de kleuren rood en geel. En daar zijn we toen mee naar de ambassade gegaan. Die hebben we contact mee opgezocht. Of we de naam Thailand mochten koppelen aan de tulp. En of dan de ambassade de tulp zou mogen dopen. En sindsdien is eigenlijk het balletje een beetje gaan rollen. Dat we gevraagd hebben aan de ambassade of ze misschien konden helpen bij het schrijven van een brief. Maar ook het versturen en het verzoek indienen. Voor de tulip, in geel, hè? Ja, dat klopt, ja. Ja, de Thailandse, lang hier, zie je. Kun je ook wel goed praten met Thai, doei, hè? แต่เมื่อกี้ทำไมไม่พูดภาษาไทยตอนนี้ไม่ได้ครับตอนนี้ตอนนี้พอดีลืมเลยนะคะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือดอกชื่อว่าไทยแลนด์นะคะของประเทศไทยซึ่งว่าครอบครัวของคุณกูเดย์ก็ได้ขอพระราชทานนาม This open name for the queen of France of Nis Thailand ook kun je gewoon zo geven dat je dat Thailand benoemt dat mag officieel zonder daar toestemming voor te vragen het is geen beschermde naam Ja. Maar toch dachten wij dat het mooi zou zijn als de ambassadeur van de Thaise ambassade in Den Haag de officiële ceremonie zou doen. En dat heeft de ambassadeur destijds gedaan. Ja,
In welk jaar toen? Dat was in 2008, meen ik. Oh, ja. Dat is mooi, hè? Er is een verschil tussen zwart en zwart. Dit is niet nodig. ใช้ชื่อได้นะคะของประเทศไทยเราไม่ทราบคุณวันนิสาน้องเอมีอะไรจะพูดไหมเกี่ยวกับเรื่องดอกทิวลิปค่ะค่ะคือภูมิใจค่ะที่ครอบครัวนี้คือพอดอกทิวลิปพันธุ์ใหม่ที่แข็งแรงออกมาปุ๊บทุกคนเห็นพ้องต้องกันเลยว่าจะตั้งชื่อว่าคิงภูมิพลอ๋อแล้วด้วยความประทับใจที่คุณดูเขาว่าคนไทยใส่สีเหลืองแล้วก็จงรักภักดีต่อในหลวงของเราใช่ไหมคะท่านนั้นก็เป็นประโยชน์ใดๆคืออยากตั้งชื่อและเป็นความภาคภูมิใจอยากเผยแพร่โดยที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์ค่ะDan zie ik een nieuw soortje liggen bij mij op het werk en dan neem ik die mee. Dan kijk ik of het wat is. Is het wat? Kan ik hem doorkruisen misschien op andere soorten van onszelf? En dan hebben we misschien een leuk resultaat. Die op de plant staan, die geven mooie koppen, geven mooie grote bloemen. Daar staan weer kleinere bolletjes, dus dat staat ongelijker. Dat geeft ook weer eenbladeren. Zelf. En dat bent ernaast zijn ook weer grote bollen. Die geven wel mooie volle bloemen. Er staat één vreemde, dat is de jurkleister. Ja, hoe komt hij erbij? Nou, dat kan ik u uitleggen. Uit de jurkleister hebben we de Prins Klaus gevonden. Yeah. Ook het koninklijke tulp. De King Pumipon gevonden. Het zijn mutaties. Oh, yeah. En als hij het eenmaal heeft bereikt, de kleur, dan zou er ergens een teruglopen kunnen zijn. Maar dat is heel gering. Dat heb je af. Ik ben er natuurlijk mee opgegroeid, maar tulpen en bollen is wel een wereld van verschil op zich. Kijk, wij zijn opgegroeid in de bollen. En dan weet je eigenlijk meer van de bollen dan van de tulpen. Dat wil zeggen, zo gauw als de tulp goed is om te plukken, is eigenlijk voor ons het werk af wat betreft tulp. Dan wordt die gekopt en dan gaat het eigenlijk om de bol. Want de bol kan je mee vermeerderen en dat is de belangrijkste zaak. Of eigenlijk, daar draait de business op. Mm. Het vermeerderen van bollen door de tulp eigenlijk voortijdig te koppen. Oké. Jullie woonden wel in Thailand. Welke provincie? Dat is provincie Phetchabun. คุณอยู่ที่เมืองไทยกี่ปีแล้ว6ปีแล้วใช่ไหมก็6ปีแล้วแล้วก็ลูกสาวตอนนี้ก็3ขวบใช่ครับใช่มั้ยคะว่าเต็งเกดตุกอมส์ฟันคิงภูมิพลในไต้หวันIn de brief die wij geschreven hebben aan de koning hadden we ook gezegd en verzocht dat we dan ook de tulp zouden willen koppelen aan een goed doel. Dat het niet gaat om onszelf te verrijken, maar dat we er ook iets goeds mee willen doen. En daar is eigenlijk nooit direct een antwoord op gegeven, maar die gedachte leeft nog wel steeds. Om dus niet puur voor de winst de tulp te kweken, of in ieder geval de marketing eromheen. Maar ook om er toch iets goeds mee te doen uiteindelijk. Ja. En daar zijn wij in Thailand heel lang naar op zoek geweest. Naar ook een partner daarvoor. Om bijvoorbeeld een samenwerking te doen met betrekking tot de tulp. Zijn het posters, kaarten of iets dergelijks. Kalenders. Maar die samenwerking is eigenlijk nooit gevonden. Dat gaat moeilijk. En tot nu toe is het eigenlijk alleen... Dat er wel interesse is naar de tulp voor te showen, bijvoorbeeld bij de Nederlandse ambassade, maar ook op de Flora. Twee jaar terug werden er posters getoond van de tulp. En zo is er hier en daar vraag naar, maar nog niet echt om serieus zaken te doen op een basis waar men niet alleen aan geld denkt, zeg maar. Dus dat is eigenlijk nog een beetje in ontwikkeling, als ik het zo mag zeggen. Hallo, Milo. Christmas. Chris. Christmas gift. Dit is ook weer een mutatie uit de Ad Rem vandaan. Hier hebben we bijvoorbeeld blad in gevonden. Dat witte blad, dat is dus een mutatie ook. Maria, deze komt ook
uit de Carlos Quinto. Ja, nee, een sterkere bonte blad. Nee, ja. De Carlos Quinto heeft ook een bont blad, dat is dat witte randje. Maar de Carlos Quinto heeft dat veel minder en deze heeft het veel beter. Dus is hij ja, meer gewild. Hiervoor was de Carlos Quinto? Ja, ja. De Carlos Quinto komt uit de Adrem. Zo hebben we de Toon Hermans ook uit de Adrem gevonden. Dat zijn allemaal mutaties. Wat mooi kleuren. Ja, ik vind hem ook mooi. Maar hij is wat oud, hè? Dus ja, hij verlet een beetje. Dit is Purple Prince, toch? Nee, ik ken die prins. Oh, ken die prins. Voorlopig uit Purple Prince. Okay. En deze uit Thailand, of niet? Ja. Ja. Mooie stevige tulp. Goede bollenmaker. Even weggaan? Het is ook belangrijk. Een van de eigenschappen. Ook speciaal stengel, hè? Ja. Die geven meer donkere kleur. Hoe komt dat? Ja, nou ja, hij staat soms anders in de vaas dan op het veld zelf. Ja. Ja. Het lijkt wel heel stevig stengel. Ja. Maar je ziet hier en daar een wit spikkeltje. Dat is omdat we hebben moeten spuiten tegen onkruid en ziektes die we niet erin willen. Dus dan moet je met chemicaliën een beetje spuiten ertegen. Anders soort uit bestooien lichter. Ja, de oranje bestooien, die heb ook deze van de velgen. En die andere, die is ook leuk daarnaast. Ja, yellow spider. Yellow spider. Ja. Ja, je moet er van houden. Het is een beetje apart gebeurd. Heel apart. Wel exotisch. Het lijkt helemaal niet op de tulpen. Nee, nee, maar ja, zo heb je ook een dag tulip liggen. En wat is nou ook weer? Yellow spider. Yellow spider. Ja. Ja, daar hebben we ook het stuifmeel afgehaald en weer op een andere tulp gedaan. Sommige mensen vinden dit weer ja, apart, ja, artistiek apart. En die willen dat hebben. Hè? Ja. ก็ต้องขอขอบคุณ น้องเอที่ได้มาแต่งงานกับดูเกิร์แล้วเราก็เลยได้ดอกทิลิปสวยๆแล้วก็มีชื่อที่เพราะมากเลยนะคะของอันนี้แล้วก็ไม่ทราบว่าน้องเอทำงานอะไรคะที่เมืองไทยเพชรบูรณ์เป็นครูค่ะสอนตอนนี้สอนอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเพชรบูรณ์ค่ะที่เพชรบูรณ์นะคะค่ะใครเห็นชื่อสวนกุหลาบนึกว่าที่กรุงเทพค่ะเป็นสาขาค่ะแล้วสอนดูเกิร์พูดภาษาไทยด้วยหรือเปล่าไม่ได้สอนเลยค่ะฝึกเรียนเองค่ะเพราะว่าอยู่ที่บ้านใช้ภาษาอังกฤษค่ะและเก่งค่ะแล้วเราคิดว่าจะอยู่เมืองไทยอีกนานไหม forever I think forever ใช่ตลอดครับโอ้โหนี่พูดตอบไม่ต้องคิดเลยนะคะอยากอีกรูปแทนหูลังโนคือไลฟ์เฮียอินไตโลโชเนี่ยขอบคุณค่ะป้าๆมามาเห็นคนอื่นเขาตัดกันเขาก็ตัดกันแค่ง่ายๆแต่ตัดของเขาเสียไม่เสียใจแน่พอแล้วมั้งคะพอแค่ตัวเฉยๆ 1 2 3 4 5 6 พอใกล้ขี้แต่ขอวางแป๊บนึง onze bedoeling is om er toch wel een kalender van de foto's die we gemaakt hebben, een kalender te maken om daar dan toch ons doel mee te bereiken. Ook omdat de partij bollen, hè, en daarvan dus de tulpen die er getrokken worden, beperkt is. Hè. Dus als mensen een tulp zouden kunnen kopen in Thailand, dan zou het gaan om misschien 1000 tulpen. Ja. En dat aangezien 70 miljoen mensen in Thailand wonen, kan niet iedereen de tulp zien. Vandaar dat we dus ook een experiment hebben gedaan om de tulp in baks te gieten. En die dus te vereeuwigen in baks. Mm-hmm. Alleen dat de tulp is ook geposeerd op de Royal Flora Expo in Chiang Mai dit jaar. Mm-hmm. Maar verdere visies hebben we daar nog niet op. Wat we daar precies mee gaan doen. Vooral ook omdat het proces vrij duur is. Een duur proces. Ja, dat is ook wel jammer, hè? De andere kant. Dat is waar, maar mocht het proces wel werken, dan denk ik wel dat in Thailand toch binnen een paar jaar misschien op verschillende plekken natuurlijk te bezichtigen zou zijn. Ah, oké, dat is ook wel goed nieuws. Ja. Ja. Dus dan moet je tang tai koi gaan. Dus dan moet je toch mee zo'n wan in de lastig. โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าท่านต้องการที่จะซื้อนะต้องคอยก่อนนะคะอีกสักพักหนึ่งอย่างที่คุณดูก็บอกว่าอาจจะอีก 2-3 ปีแล้วอาจจะขายที่เมืองไทยได้มาอินไต้หวันจะทำมุ้ยหรืออุมตู้หรือเปล่าจะเกรกันเมเกะ ja omdat natuurlijk het klimaat heel anders is ja warm
wat ik altijd geleerd heb van mijn vader dan, is dat het toch minimaal 3 weken koud nodig heeft. Ik zeg dat goed, 3 weken. Ja. Maar het is wel moeilijk, hè? Alleen maar in Chiang Mai of zo, in Northern Thailand. Ja, maar dan komt natuurlijk de temperatuur overdag weer net boven nul uit. En dan eigenlijk alweer voor de bol, denk ik, het teken om misschien niet te gaan bloeien, maar dan in ieder geval te proberen te bloeien. Okay. En als dan daar weer een periode van vorst overheen komt, ja, dan wordt dat proces weer gestaakt. Dat stopt dan, lijkt mij. Mm-hmm. En ik weet niet of dat de enige reden is, maar er wordt voldoende mee geëxperimenteerd, ook door de Thaise overheid natuurlijk, om tulpen te telen in Thailand. Niet alleen te bloeien, maar ook te telen. Maar vooralsnog is dat gefaald, zeg maar. Het is heel moeilijk om dat te doen. Mm-hmm. Dus het vermeerderen van de bollen, wat ons bedrijf of mijn ouders dan deden, dat is in Thailand niet echt mogelijk. Mm-hmm. Dat moet dus ook als het betrekken tot de Tulip King Pumipon, dan is het voor de eerste komende 5 jaar alleen te doen door in Nederland de bol te vermeerderen en dan de tulp te exporteren. Dat zou een eventuele mogelijkheid zijn. En in Thailand bij bepaalde plaatsen te kunnen gaan verkopen. Ja, oké. Okay. Nou. Ik wil jullie iedereen wel bedanken voor vandaag, of voor jullie tijd dat ook. No, ก็ขอบคุณนะคะเจ้าของบ้านเขาคือเป็นครอบครัวของคุณได้หมดเลยนะคะวันนี้ก็มีภาพสวยๆมาฝากนะคะได้อัปเดตคลิปนะคะได้ดูครอบครัวที่น่ารักเนาะเดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วค่ะนก anderhalf week นะคะ jullie terug ja 8 mei gaan we terug แล้วก็ขอให้เดินทางกลับแล้วก็ปลอดภัยเนาะแล้วก็เดี๋ยวกลับจะคิดถึงโอปาโอมาอ๋อใช่ครอบครัวที่นี่ค่ะยังไงก็ตามก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆด้วยค่ะแล้วก็แฟนของรายการสวนภูมิโชว์ค่ะ